Er is lang verstreden het behoud van kunstencentrum Parnas. Maar de kogel is nou definitief door het kerken. Het cultuuronderwijs wordt heel oors georganiseerd. De gemeente had er bij de helpende hand kregen van 15 culturele instellingen in de stad. Die zullen er na het onderwijs aan. En ondersteund worden door een genaamde netwerkorganisatie. De nieuwe netwerkorganisatie bestaat uit een centrale organisatie, een kleine, zelfstandige en met name onafhankelijke organisatie. En die organiseert vraag en aanbod bij elkaar. Die heeft een ontwikkelfunctie, die zal ook een ontmoetingsfunctie organiseren. Maar de nieuwe organisatie spaart de gemeente in vergelijking met de financiering van Parnas goed zo'n ton uit. Maar hoe zal het in in de praktijk werken? Jouw theaterselschap Theater te na acteerlessen. Ons belang is dat er een goed educatief aanbod blijft voor Bern. En dat is waar we ons voor inzetten willen. Wij doen nou op de Squal Echo meer, maar dat kunnen we dan meer afstemmen in een systeem van een terugrinnende leerlijn. Afstemmen met de musea, met de bibliotheken, dat goed terugrint. Nou ja, het is een bezuiniging, daar moeten we niet flauw over doen. Instellingen hebben al aangegeven, het overgrote deel van het aanbod kunnen wij gewoon garanderen. Maar zoals gezegd, er zal ook nieuw aanbod komen. En dat nieuwe aanbod zal misschien ook in de plaats komen voor een deel van het aanbod dat er nu is. Na de zomervakantie maar de nieuwe organisatie van het cultuuronderwijs van start gaan. Allereerst had de gemeente die er nieuwe weekendmenjes in Fiat aan jouwt.